ik heb vorig jaar toevallig, hebben wij ook waren er 11 veteranen waren in Nederland. En dan hebben we ook een dag Gratitude and Peace. Ja. Daarna kregen we dit, dat is echt marmer. Dat is wat ze ook die stenen doen in Margraten en eigenlijk op alle begraafplaatsen. En deze heb ik gekregen van een veteraan. Dus die kregen wij dan allemaal als adoptanten die daar aanwezig waren. Dus, ja. Wauw. Ja. En wat weet je over hem? Hoe heet hij? Ralph L. Mauer. En hier kan je eens kijken. Oh ja. Kijk, hier staan ze alle twee. En volgens mij ik heb even mijn bril niet op, dus ik kan even niet meer zien. Ik kan je helpen, Sylvia. Ja. Hij kwam uit Colorado. Ja. Hij was van de 732 Bomb Squad. Dus hij vloog, en dat zag ik op de foto volgens mij ook al, Ja. op een bommenwerper. Was hij klopt. vliegenier? Of? Nee. Hij was technicus, dacht ik, of radioman. Het staat als het goed is. Sergeant. Juist. Dus we weten wel waar die is. Dat weten ze ondertussen. Hij is op een akker zijn ze neergestort in Duitsland. Oké. En ze wilden hem in 2020 gaan opgraven, alles. Toen kwam corona. Dus alles Jeetje. is gestopt. Maar ze hebben het gevonden, dus hopelijk dat Een ze nog toestel eens een ook? keertje doen. Toestel, ja. Ja, wat allemaal nog is, dat weten ze natuurlijk niet. Het moet eerst opgegraven worden, maar wanneer dat nou gaat gebeuren, geen idee. Maar dat volg jij op de voet, neem ik aan. We houden het wel aardig bij, ja. Wauw. Ja. En daar... En dat is onze andere. Kruger. Krugerel. Oh nee, Elwood Kruger. Elwood Kruger, ja, klopt. Wauw. Ja. Goh. Yes. Wat ik gehoord heb van mensen die ook een graf geadopteerd hebben, is hoe ongelooflijk veel dankbaarheid er vanuit Amerika soms deze kant uitkomt voor het feit dat Nederlanders het graf van hun dierbaren hebben geadopteerd. Hebben jullie dat ook? Klopt. Wij hebben dan geen contact met de familie van Ralf, want hij heeft dan nog 1 oud-oom die is echt aan het dementeren. Uh-huh. En een achternichtje dat hij nog heeft. Dus ja, dus eigenlijk helemaal geen contact. Dus dat is de enige familie wat hij nog heeft. Maar net zoals de veteranen die er vorig jaar waren, ja, die zeggen ook van, ja, die zijn ons zo dankbaar. En dat is van ons uit van, ja, maar wij zijn jullie dankbaar. Ja. Want dankzij jullie leven wij vrij wereld. Ja. Ja, maar dat is van, dat was onze plicht. Klaar. En Ja, zij doen daar vaak heel bescheiden over. Ja. Hè? En ze zijn dan heel verrast over die dankbaarheid van onze kant. ja, ze begrepen dat ook gewoon niet. Ze staan ook iedere keer weer helemaal versteld van hoe wij Nederlanders dat graf hebben geadopteerd. En dat vinden ze ongelooflijk. Als ze dat dan vertellen is van, in Amerika is van, ja, hoe dan? Weet je wel? Ja, het is een prachtig initiatief. Super cool dat jullie dat doen. Jij bent handig met naaimachines ook? Ik zie ze dan niet staan. Ja, het is een aardig zootje. Toevallig ook in huis. Ja, nee, dat klopt. Ik ben mezelf wat leren naaien. Wat goed. Wij doen aan cosplay ook. Help me even. Cosplay is fantasy, steampunk, Victoriaanse kleding en wat dan ook. Dus dat doe ik ook. En ja, de kleding is best wel duur. Dus ik dacht, ik ga het mezelf leren naaien. En je hebt een naaimachine en een lokmachine staan. Ja. Ik weet toevallig wat een lokmachine is, want ik herken dat van thuis. Maar hoe leuk is dat als je zelf ook je eigen dingen maakt? Het is hartstikke leuk. En volgens Echt mij ga je goed. Je bent een jas aan het maken, zo te zien. Nee, ik ben een rok aan het maken. Een rok aan het maken. Ik ben een rok aan het maken. Dus dat wordt een rok voor jou? Dat wordt echt een rok, ja. En dat wordt een beetje... Victoriaans rok. Victoriaans rok, gaaf. ja. Dus ik hoop dat ik er voor zaterdag af krijg.
Want dan gaan we naar een brokante markt met de tijdreizigers. Dat is echt een hele groep, weet je. Daar worden we regelmatig ergens op uitgenodigd. Zoals zeg maar met treinen, de oude treinen en zo. En dan worden wij wel eens uitgenodigd van, goh... Willen jullie willen jullie het opleuken? Ja, opleuken. En dat doen wij dan graag. Goh, en hoe heten jullie met die groep? De tijdreizigers? Wij zijn de tijdreizigers. En met hoeveel zijn jullie? Ja, best wel een hele grote groep. Maar het is niet altijd dat we allemaal tegelijkertijd komen, maar het is... Nergens een foto van de tijdreizigers hier? Nee, ik heb helemaal geen foto's bij me. En mijn telefoon ligt buiten, dus ik kan het je ook niet laten zien, helaas. Als hij inmiddels nog niet opgegeten is door de honden die telefoon... Nee, dat niet. Dus die zijn veel te nieuwsgierig. Eén dingetje nog. Ik zie daar ook een schedel onder een stolp. Ja, dat is ook vanwege het cosplay gebeuren. Oké. Dat is echt... als ik dan als de gothic gaat, dan heb ik dat bij me. Oh, dus die gaat dan mee? Ja, die gaat dan mee. Het is geen echte, hè? Nee, het is geen echte. Nee, dat gaat dan mee. Ik maak er zelf ook headdresses. Ze hebben echt van die grote headpieces, zeg maar. Ja. En dan komt er ook wel eens een schedel in of wat. En ook ligt eraan hoe. Dus en dus de ene keer ga ik als steampunk, piraat. En daar heb ik dan die pistolen weer voor nodig. En, dan ben je de vrouwelijke Jack Sparrow. nou, dat niet zo. Dus, en dan een andere keer gewoon als steampunker. Is leuk. Leuk om te doen. En dat vindt Robert ook leuk? Jawel. Hij vindt het ook leuk. Hij vindt het ook leuk. Nou, dus hij wil nou ook wel zo gekleed gaan. Oké. Dus dat wordt het volgende project. Als die klaar is, ga ik voor hem weer. Leuk hoor. Hij is nu aan het werk? Hij is aan het werk. Oké. En jij hebt tijd om thuis te naaien? Helaas wel. Want? Ik kan niet werken meer. Want? Omdat ik ziek ben. Wat ik scheelt heb eraan? een auto-immuunziekte, PBC. Dus primaire bilionaire cholangitis. Dus eigenlijk een leverziekte. En dat maakt gewoon heel erg onbekend in Nederland. Dus ik ken het niet. 2500 man of ongeveer die dat hebben in Nederland. Dus echt een zeldzame ziekte. En daar een hele kleine 1% die hebben daar heel veel pijn van. Ja, en ik mag een van de gelukkigen zijn die dat ook heeft. Ben je mooi klaar mee? Ja, ben je inderdaad mooi klaar mee. En dat betekent ook dat bijna niemand begrijpt wat je hebt. Nee, omdat niemand het kent. Ik zie er toch gezond uit. Ik markeer niks. En dat merk je ook dan wel, want je verliest gewoon een heleboel vrienden en vriendinnen en familieleden enzovoort allemaal. Van je markeert toch niks, doe het er even normaal, weet je wel. Maar binnen in je lichaam is het wel aan de hand. Dus. Ben je ook gestopt met uitleggen? Dat je denkt van, jullie snappen het toch niet? Ik leg het uit aan mensen die echt geïnteresseerd zijn. Die echt doorvragen en dus een heleboel begrijpen het ook en heel veel kennis opgedaan, ook via dat cosplay gebeuren. En daar zitten echt fantastische mensen tussen. Kennis opgedaan via het cosplay gebeuren? Over je aandoening? Nee, maar dan heb je het er wel eens over, of weet je wel. En dan, aan hun is dan echt alle begrip. En dan is het van, let je wel op jezelf, doe er niet te veel. En dat is mooi. Omdat je al iets deelt met die mensen, die liefde voor cosplay, is er dan meer begrip voor jou als mens? Nee, dat eigenlijk niet. Maar het is gewoon van, je leert elkaar kennen daar. Je ziet elkaar vaker, je ziet elkaar daar op Elvia. Je ziet elkaar op fantasy en fable en fantasy en alles wat meer. Dus je leert elkaar wat kennen. Dus je vertelt ook wat meer. Je wordt vrienden op Facebook. Dus zodoende zien ze dan wel eens als je het neerzet van... Goh, ik heb een rotdag gehad en dan die stomme PBC. Ja, dan vragen ze het op een gegeven moment van... Goh, wat is het dan ook? En dan leg je dat dan een keer uit. En dan, die begrijpen het soms nog beter dan je eigen vrienden of vriendinnen die je had.
Wat kun je eraan doen? Niks. Als mijn leven verder achteruit gaat, dan kan je een transplantatie krijgen. Maar dan moet je in stadium 4 zitten. En 15 jaar later heb je de ziekte weer. En dan gaat je leven ook weer verder achteruit. Dus er is wel een middel tegen. En ik reageer er godzijdank heel erg goed op. Maar ja, die pijnaanvallen. Dus sommige artsen zeggen van... Hoe kan jij nog lopen met zo'n hoge dosering morfine? Ja. Nou, laat dat dan een klein positief dingetje zijn in een verhaal wat gewoon zwaar kloten is. Maar wel fijn dat je nog veel dingen hebt die jou plezier doen. Ja, je moet verder, toch? En dat leidt je misschien een beetje af van de focus op de pijn. Ja, ook dat. En ik doe gewoon lekker mijn ding. Doe lekker waar ik zin in heb. En de muziek. En de muziek, absoluut, absoluut. Ik bedoel, we hebben zelfs nog eigenlijk heel veel platen. En ja, ik kan het je allemaal niet laten zien, want we hebben echt alles van Elvis. Letterlijk alles.